Geen Rescue Vlissingen dit jaar, maar die boodschap was niet bij iedereen aangekomen. Ja, en nu is het niets. Dat is erg jammer. De kleinkindjes onderweg, speciaal van de opvang gehaald uit Utrecht. Ook hier naartoe, omdat wij hier ook waren. Jammer, jammer, jammer. En verder in deze Zeeland Nu Vandaag. Minister praat met boeren over droogte. En glasvezelsprieten zorgen voor overlast. Goedenavond. Het had een drukte van belang moeten worden vandaag op de boulevard van Vlissingen. Daar zou na een paar jaar afwezigheid Rescue Vlissingen plaatsvinden. Het grootste hulpverleningsevenement van Nederland. De organisatie kreeg echter geen vergunning van de gemeente, waardoor het niet door kon gaan. Maar de organisatie laat zich niet uit het veld slaan en heeft laten weten gewoon door te gaan met het evenement. Maar dan wel onder een andere naam en mogelijk ook op een andere locatie. Vandaag had het hier helemaal vol moeten staan met allerlei hulpdiensten, enerzijds. En anderzijds met heel veel blije bezoekers. Dat is het niet. Tegelijkertijd is het voor ons ook wel weer een feestelijke dag. Omdat we vandaag onze nieuwe naam, Rescue Zeeland, bekend hebben gemaakt. Dus ja, een beetje dubbel gevoel. U bent hier speciaal voor Rescue. Ja, en nu is het niets. En 4 jaar geleden wel. Dat is erg jammer. De kleinkindjes onderweg, speciaal van de opvang gehaald uit Utrecht. Ook hier naartoe, omdat wij hier ook waren. Jammer, jammer, jammer. Iedere gemeente die denkt dat ze een geschikte locatie voor ons evenement hebben, in welke vorm dan ook, daar willen wij dolgraag mee om tafel. En wanneer dat gaat zijn, of dat volgend jaar gaat zijn of het jaar erop, dat weten we op dit moment nog niet. Ja, ik ben echt teleurgesteld. Hoe is dit nou mogelijk? Zie ik ook nog een vlag worden gehesen van Zeeland. Rescue Zeeland. Nou, mooi hoor, Zeeland. Maar ik ben wel verknocht aan Vlissingen. Dus, We willen eerst met diverse partijen om tafel. En zodra we daar een fatsoenlijk concept voor hebben waarmee we het evenement wel zouden kunnen organiseren, willen we daar dolgraag mee naar buiten komen. En dat die afspraken moeten komen op voorhand, dat lijkt me boven kijf staan. Na wat er in de afgelopen periode allemaal gebeurd is. Zeeuwse reddingsbrigades maakten vandaag van de nood een deugd. In plaats van deel te kunnen nemen aan Rescue vandaag, oefenden zij bij de Piet in Arnhem-Muiden. We zijn hier samen met Reddingsbrigade Goes, KNRM Veren en de Reddingsbrigade Zierikzee. Wat wordt er geoefend? We hebben 2 oefeningen. Eentje echt gefocust op communicatie en eentje met de focus op de rampeneenheid. Het evacueren, het verkennen en het helpen van slachtoffers. Waarom hebben jullie er een oefening van gemaakt en geen demonstratie? Het is natuurlijk de dag van Rescue Vlissingen. En we wouden niet de aandacht ermee trekken. En we wouden eigenlijk, omdat we de mensen hadden, een oefening doen om vakbekwaam te blijven. En om goed met de andere organisaties samen te werken. Hoop je dat er een toekomst is voor Rescue en dat jullie daar je opwachting weer kunnen maken? Zeker, ik hoop dat ze een doorstart maken en dat we weer van harte welkom zijn. Een triest gezicht bij het pluimveebedrijf in Schoren, waar maandag de vogelgriep werd vastgesteld. Vandaag werden daar bijna 80.000 kippen geruimd en 260.000 eieren vernietigd. Alle kippen en eieren moesten worden geruimd om verdere verspreiding van de ziekte te voorkomen. Raadslid André Jubilet van de ChristenUnie in Rijmerswaal vindt het verschrikkelijk voor het getroffen bedrijf, maar ziet de vele uitbraken wel als signaal dat de sector te groot is geworden. Ja, als het natuurlijk gaat over dierenwelzijn, als het gaat over natuur, als het gaat over de verspreiding van ziektes, dan zal het op een gegeven moment nodig zijn om een paar stappen terug te doen. Ik vind het ook heel jammer voor de bedrijven die natuurlijk hun stinkende best doen om het zo goed mogelijk en zo schoon mogelijk te doen. Maar op een zeker moment ben je aan een plafond en dan zie je nu gewoon dat het uit de hand loopt. Omliggende pluimveehouders kijken gespannen naar de situatie in Schoren en hebben extra hygiënemaatregelen genomen in de hoop dat hun dieren niet besmet worden met de vogelgriep. Op woensdag 31 augustus rijden een dag lang geen treinen in Zeeland door een staking van het NS-personeel. Het gaat om de laatste dag van een estafettestaking die begint volgende week woensdag in het noorden van het land. Het NS-personeel staakt omdat ze ontevreden zijn over de CAO-onderhandelingen met de directie. Mocht de NS niet met een nieuw aanbod komen, dan volgt er na de estafettestaking een staking die het hele land treft. De A58 bij Capelle is vanmorgen even in beide richtingen dicht geweest in verband met een incident op een viaduct. Daar wilde iemand van afspringen. Hulpdiensten hebben op de persoon ingepraat en zich erover ontfermd. En nadat ze in veilige handen was, werd de weg weer vrijgegeven. Afgelopen nacht was er een soortgelijk incident op de A58.
En heeft u vragen of wilt u praten over zelfdoding? Ga dan naar 113.nl of bel met 0800 113. Ja, zul je altijd zien, komt die minister van Landbouw langs om de droogte op je akker te bekijken, regent het de hele dag. Toch lost een enkel buitje de problemen niet op van akkerbouwer Tonko Patmos uit Scharendijken. Dit jaar kan hij 40% minder oogsten. Voor bepaalde gewassen zoals de aardappelen is het kwaad al geschied. Het heeft vandaag wel geregend, maar voor een aantal percelen is dat te laat, ja. En als hij dat wil laten zien aan minister Staghouwer, pakt hij precies de verkeerde aardappelen eruit. Kijk, en er zitten heel veel tussen die eigenlijk te klein zijn. Deze bos valt mee. De droogte lijkt de laatste jaren een structureel probleem te worden en dus bestoken de boeren de minister met ideeën. Beter water vasthouden, maar ook mogelijkheden van een verbeterde wateraanvoer. Want er is natuurlijk in principe eigenlijk heel veel zoetwater wel beschikbaar, alleen niet op de goede plek. Nou, daar hebben ze ideeën voor en daar willen ze graag verder met mij van gedachten over wisselen. En die minister wil met de boeren zowel over korte als langetermijn oplossingen praten, maar wanneer dat gaat gebeuren is nog niet duidelijk. Wie wel eens een rondje door de buurt loopt, kan het haast niet zijn ontgaan. De sprieten glasvezelkabels die uit de stoep steken. Het zijn kabels aangelegd door Delta en KPN die wachten om doorgetrokken te worden naar de woningen. Maar maanden na de aanleg steken de sprieten nog steeds uit de stoep en lijkt het werk ook niet echt op te schieten. Om nog maar te zwijgen over hoe de stoepen eruit zien. Ze kunnen je bijna niet ontgaan zijn. Uitstekende glasvezelkabels. De een vindt het een kleurrijke toevoeging aan het straatbeeld, de ander vindt het nieuwe onkruid. Ik vind het geen zicht. Ik vind het gevaarlijk voor de omstanders, die voetgangers die zo. Na een rondje skileren liggen je knieën al snel open. Is het niet door de glasdraden, dan is het wel door de stoep die rommelig is achtergelaten. Bijkomende regels zijn dat de glasdraden zo dicht mogelijk bij de erfgrens geplaatst moeten worden en dat de glasdraden maximaal 8 centimeter lang mogen zijn. Het is niet alleen in Oost-Soeburg waar de sprieten de grond uitsteken. Ook in andere Zeeuwse plaatsen is het raak. Dat komt omdat Delta en KPN in sneltreinvaart Zeeuwse plaatsen van sneller internet willen voorzien via de glasvezel. Het is eigenlijk een beetje een kwalijke zaak. Moet u maar eens op de Middenhofsingel kijken hier in de Oost-Soeburg. Daar steken ze wel zo'n stuk boven de grond uit. Jammer. Bij mij steekt er nog maar zo'n klein stukje boven, want ik heb het er gewoon afgeknipt. Dus het is makkelijk zat, hè? U heeft het heft in eigen handen genomen. Zo is het. Er staat geen stroom op de draden, dus aanraken kan geen kwaad. Het andere gevaar, het mogelijk struikelen over de draden, is volgens de gemeente Vlissingen nog geen groot probleem. Er zijn dan ook nog geen meldingen van ongelukken binnengekomen. Daarnaast is het wegwerken van de lange draden de verantwoordelijkheid van de leverancier, in dit geval de KPN en Delta. De gemeente heeft 40 uur per week een toezichthouder in dienst genomen om er onder andere op toe te zien dat de lange draden ingekort worden. Maar volgens mij zit hij al drie maanden staat hij al zo. Ja, niemand doet er wat aan. En het is trouwens al wekenlang zo, hoor. Hoopt u dat die binnenkort weggehaald wordt? Ja, denk het wel. Ik moet geen ongeluk hier voor mijn deur hebben. Maximaal 6 maanden na aanleg van de glasvezelkabels mogen ze niet meer boven de grond uitsteken. Dat betekent dat dit glasvezelonkruid uiterlijk in september gewied moet zijn. Er trokken vooral aan het begin van de dag een aantal flinke buien over, daarbij ook onweer. De rest van de dag verliep ook nat bij maximaal 23 graden. Morgen start bewolkt en met regen. In de loop van de dag opklaringen en is het op de meeste plaatsen droog bij dan weer maximaal 22 graden. En de dagen erna verlopen ongeveer hetzelfde. En daarmee zijn we weer aan het einde van deze Zeeland Nu. Nog een mooie avond.